Wij zijn vandaag de fotoshoot aan het doen voor het affiche van Stoornis op My Life, de nieuwe musical. De musical wordt geschreven door Alex Klaassen, die zelf ook gaat meespelen. En het wordt geregisseerd door Peter van der Witte en die gaat ook de muziek maken. Volgens mij heeft Alex samen met Peter een ontzettend hilarisch, ontroerende, mooie musical geschreven. En ik heb ontzettend veel zin om dat te gaan spelen. Vandaag is super leuk omdat we voor het eerst met z'n allen echt bij elkaar zijn. Het komt meteen helemaal tot leven. Dat is natuurlijk heel leuk om te zien. Mijn theaterhart gaat er heel hard van kloppen. Ik vind het zo gedurfd van Alex om een voorstelling te maken over een jongen die autisme heeft. En ik denk dat hij dat op een hele mooie en ook humoristische wijze heeft geschreven. En ja, ik kan niet wachten om het aan het publiek te laten zien. Ja, ik vind het heel goed dat er een voorstelling over wordt gemaakt. Ik vond het ook heel mooi wat Alex erover vertelde. Alex heeft natuurlijk zelf een broer die op het spectrum zit. Dus als iemand daar iets over kan maken, dan is hij het wel. Ik vind eigenlijk dat er te weinig nieuwe comedy musicals in Nederland gemaakt worden. En dit leek me een hele leuke kans om dat dan eens een keer te veranderen. Ik weet gewoon hoe ik uit ga zien, ik weet hoe andere mensen eruit gaan zien. We hebben een beetje al gezocht naar hoe staat dat personage dan op de foto. Dus mijn nieuwsgierigheid is eigenlijk alleen maar meer aangewakkerd hierdoor. Er is een script, er is muziek, maar we gaan dat dan samen helemaal vormen tot die uiteindelijke voorstelling. En dat vind ik altijd heel waardevol om daar met elkaar zo ontzettend aan te werken. Dus daar zie ik momenteel heel erg naar uit. Ik keek echt uit naar de hele mooie melodieën en de teksten van Alex. De muziek die geschreven is ook echt zo mooi. Het gaat prachtig worden. Het voelt heel erg goed. Allemaal mensen die goed kunnen zingen, goed kunnen acteren, goed zijn in comedy. Ik kan niet wachten om te beginnen, echt. Ik kon er niet wachten toen ik het eerste A4'tje las van wat dit zou gaan worden. Superleuk. Echt ongelooflijk veel zin in. Ik verwacht dat mensen met een heel warm hart de zaal uit gaan lopen.